Het Retreatmuseum in Hielpen, het toneel van de reunie, rint van de morgen al gauw vol. Maar het wachtje is op die ene speciale gast. Maar dan komt Evert van Bentum, de winnaar van de tocht in 1984, maar ik die van 1986, de toch hoor. Nou, het ging bijna niet door. Ja, we zijn eigenlijk speciaal voor dit gekomen, ja. Kijk, wij wonen in Canada. In Canada, daar word je er niet aan herinnerd natuurlijk. En het blijft natuurlijk Elfstedentocht winnen. Dat is toch wel iets bijzonders en het voelt toch wel goed om hier te zijn. Ik ken er lang om let weer eens vielen hoe het is om verneemd te wezen. Want daar in Canada... Nou, niemand weet... sommige Canadezen zitten wel van, wat was je nu? Ze denken heel vaak van, hij heeft wat gewonnen in de Olympische Spelen. Dat denken ze altijd. Nou, dat is natuurlijk niet zo. Maar dit is veel mooier. Maar ik vind het mooier. Maar je kunt ze ook niet uitleggen wat de Elfstedentocht is. Dat proberen we wel eens, maar een Canadees heeft er echt geen gevoel bij. Nee. Het waard op de reunie verzels ik nog een soort praten hoe de tocht van 24 geleden. Elke niet weet het nog precies. Evert van Bentum, hij wint de Elfstedentocht van Henry Ruitenberg. We staan gewoon aan de slag. En Evert, ik had jou ook moeten herkennen met die pootjes, maar ik heb het. Ja, het is toch wel hoe komt het dat je bij die eerste 4 zit en wie ging eerst weg, ja, we weten het allemaal nog precies. Wat er onderwijs gebeurde, hoe de demarages wien, wat je tegenstanders wien en hoe goed zij wien en hoe goed het zelf wist. En was het veelders en was die eerst. Ja, dat ben je prachtig. Ja, je bent zo'n dag zo geconcentreerd op alles om je heen wat er gebeurt. Ja, dat je dat nog in je geheugen hebt staan gegrift. Maar behalve hoe de sportieve prestatie, gaat het ik een soort oer hoe het nou maar elke niet een geert. Want de groep viel toch nog altijd maar elkaar verboen. Ik vind het prachtig, vooral nooit wij dus net meer concurrenten van elkaar binnen, maar vrienden van elkaar. En elkaar je te moedje en elkaar het verliezen te delen met al uw prachtige herinneringen. Ik krijg er net genoeg van. Je hebt toch hele goede vrienden aan overgehouden. En hebben wij ook verschillende... Jos Pronk komt nog altijd bij ons. Jos Nieste komen we altijd. Of hij komt in Canada. En Jan Koorma. We hebben toch wel vrienden uit die Elfstedentocht overgehouden. En dat maakt het toch wel bijzonder.